arbeiderswoning uit Tilburg, 4 decennia arbeidersgeschiedenis tussen 1860 en 1960. Kijk maar naar Ampies van links de Rijksjustitie steeds groter worden en steeds luxe worden naarmate mensen meer geld krijgen. Hier aan de rechterkant de bierbrouwerij. Deze stond met geldnood. En wil je bierbrouw, heb je bot nodig, heb je ook kwekerij aan de rechterkant. En dan een keukenpan aan de rechterkant. Links café, de Koolmoordenaar en café Arbudel. Reeks de bijnaam wel en hier buiten niet in de gaten hadden we dat rest voorbij reed. Hier bij de andere linkertuin en kwekerij, fruittuin en speeltuin. Ik heb een goed momenteel opgebouwd en het heeft thema feest in Holland. Halte Lid en Tuinen. This is an orchard. Yeah. Volgende halte platteland. Hier zien we een landhuisje in 1953, ik zeg van Noorwegen. Links de speeltuin en links het kerkhuis zeer Hoog-Zeeland. Een officiële trouwplaats van de gemeente Arnhem. Hier ligt ook een standerbijbel. Links café de Halenkamp voor een hapje met een hapje. En de kleine gebouwtje links met die deur open, dat is een school. Eén lokaal, 5 leerlingen tussen 6 en 12 jaar. En van 1 docent in de winter. Niet in de zomer, moest nu wij worden opgelost. Bij de halte platteland, de boerderij uit in Noord-Nederland. Hier rechts een plaggeut, als we een nieuw plaggeut mee. En we stoppen hier bij de stoffabriek en ja, uit de Kiesel te Goden. Hier bij de beeld van bovenmacht en bovengaat en zakafgemaakt. Als platteland. Wat spook je nog? Volgende halte Dorp, bij de halte Dorp, de tramremise met de tramtief daar niet rijden en Amsterdamse Haagse Arnhem. De woning is er aan de linkerkant hebben we een roos met daarin het diligence, waar we weer postboekjes gemaakt, virtueel. En verder met hier linksaf langs het wasserij mee iedereen lopen naar het dorp en het staanshuis. Daar vind je bakkerij Volkskrant en IJssel. Halte Dorp. Maar dan gaan we gewoon een rondje doen. Bij de halte de boerderij uit Gelderland en Overijssel. De boerderij uit Hoogmalen. De nieuwe uitleidingsplan. De Bosland met daarin de horizonwoningen en DC-woningen. Van de 6 in de jaren 60 stel voor mensen met dementie. De andere 5 die worden ook in 20 december pas geopend. Aan de linkerkant de schapenboerd uit Texel, links ook de houtschaapkolen en de kasteelboerderij. We gaan daar hier bij de vakantiewoningen, dus eentje uit Noordschap en de Liefsboerderij en de caravan. We zijn hier opgestapt. Ja, hier we go now. Hier is het opgestapt. Dankjewel. Ja. Sta je dan verder? Volgende halte, entree. Die grote boerderij aan de rechterkant, dat is de boerderij uit Koopmalen. Laag 2 ook. Die moet worden bij de aanleg over snelheidslijn. En is compleet met invoerdersboeken, dan staan alle 6 nevenhuizen hier compleet helemaal. Rechts zien we dat je
Dus ik kijk voor links achter ons uit. Dan zien we ik merk niet dat huis uit rond kan draaien. Links achter ons. Dat is het DPC-huis.